is de first all-female flight van Suriname Airways als bedrijf en ook van Suriname als land. Dat ik het mag doen samen met mevrouw Astrid Dijlen en het hele cabinecrew. Het voelt heel... Ik heb er eerlijk gezegd geen woorden voor. Het is een heel apart gevoel. Het is een unicum. Ook voor gewoon de Surinaamse geschiedenis. Ik vind me erg gezegend. Ik voel me ook vereerd om met deze crew te zijn. Want zoals je weet is het niet alleen all-female in de cockpit. Dit is een all-female operation. Dat betekent de dispatchers, de afhandeling, load control. Alles is met vrouwen gedaan. Ik kan me de dag nog herinneren toen Shai'ira was geboren. Van de SLM, proficiat. En kijk hier. Welcome to the SLM family. Ja. En dat is 1996. En dat is ook gebeurd. Ja. En vandaag vlieg ik met hem. Dus dat maakt deze vlucht ook extra speciaal dat ik het samen met Astrid mag doen. Tante Astrid, dat ik het voor vandaag even zo mag zeggen. Voor vandaag alleen, ja. Op een gegeven moment had ik de hoop een beetje verloren dat ik dit moment nog zou meemaken. Ik kon me niet voorstellen dat ik al langer dan 30 jaar voor de SLM werk en er nog geen vrouw was gekomen. Dus ik vind het echt geweldig. Een unicum, ja. Het is niet makkelijk geweest om te zijn waar ik hier ben vandaag, maar met de hulp van mijn ouders, van vrienden, van familie, door hard te werken, door veel offers te brengen en door te zetten vooral, heb ik kunnen bereiken waar ik ben de dag van vandaag. Ja, het belangrijkste heeft ze gezegd en dat doorzetten wil ik even nog benadrukken. Het is niet altijd van een leien dakje gegaan. Je moet hard werken, je moet niet opgeven. Je moet vreselijk veel geduld hebben, want ja, we zitten hier, men denkt van ja, nou, ze hebben alles meegehad. Nee, we hebben niet alles meegehad. Maar we zijn net als een vliegtuig. We stijgen altijd tegen de wind op. En dat brengt ons naar grotere hoogte. Succes! Shai'ira Zuiverloon, dat heb ik ook wel gezien ondertussen. Ten eerste wil ik jullie bedanken, de hele GCI-gemeenschap, dat ik de uitnodiging heb gehad om hier met jullie te mogen zijn vandaag. Het is een hele eer. Ik ben voor het eerst bij een GCI-vergadering en ik ben benieuwd om te zien wat jullie allemaal van plan zijn in de toekomst. Ik heb een beetje gehoord van meneer Suriname en klinkt goed. Mezelf te introduceren, Shai'ira Zuiverloon, zoals ik al zei. Ik ben momenteel 23 jaar oud, geboren in Paramaribo en piloot bij de SLM. Ik denk dat velen van jullie afvragen hoe ik erbij ben gekomen om piloot te worden. Het is niet een alledaags beroep om het zo te zeggen. Mijn vader, José Zuiverloon, is ook piloot bij de SLM. Dus ik ben er basically mee opgegroeid vanaf kleins af. Hij nam me altijd mee naar vluchten, ik mocht in de cockpit zitten, hij wees me kleine dingetjes in. Het heeft altijd mijn interesse opgewekt. Ik heb ook familieleden die in de luchtvaart zitten, cabin attendants, ik heb neven die in Europa vliegen, dus het is toch wel iets dat in de familie is. Maar ik was nooit helemaal zeker totdat ik overging van de derde naar de vierde klas van VWO. En toen kreeg ik van mijn ouders als cadeau dat ik mijn eerste proefles moest doen. We zijn naar Amerika gegaan op vakantie, weet je, Disney World en dat soort dingen. En toen zijn we, ik heb naar de airport gebracht, dat was in Naples, dat is de west coast van Amerika, van Florida. En hij zei van, de eerste les alsjeblieft cadeau. En ik had de hele relaxte instructeur en hij heeft me een uurtje les gegeven, echt de basics of flying, links, rechts, weet je, trekken, ga je naar boven. En ik zat in een vliegtuig, ik wist niks over vliegen, een uurtje les gehad, dat was het. En hij zei van, nou, you're controls. Ik was like, excuse me, waarvoor heb je? Hij zei van, nou, je mag de take-off doen. Ik zei van, really? En het moment dat ik gas gaf, met de power en ik maakte mijn eerste take-off en het gevoel dat ik kreeg, die adrenaline rush, was echt van, weet je, dit is het. Dit is wat ik wil doen. En vanaf toen zei ik alles van, weet je, ik ga piloot worden. Maar ik denk dat jullie het ook wel weten, piloot is niet echt een vrouwenberoep. Het is nog een beetje een taboe voor alle Suriname. En in buitenland nu wat minder. Als je gewoon voor de grap op Google gaat en kijkt hoeveel vrouwelijke piloten er zijn in de airline-wereld, is maar 3%. Dat is vreselijk weinig. Ik ben de tweede in Suriname, de eerste heb ik gezien in die video, dat was mevrouw Astrid Dijlen. En ik hoop dat ik ook, omdat ik zo jong ben, dat ik anderen mag inspireren. En dat er meerdere zijn in de toekomst.
Ik ben begonnen op de Nasi-Brouwerschool, dat was de lagere school, vervolgens het ateneum. En na het ateneum ben ik gelijk op mijn 17e vertrokken naar Amerika. Het was een moeilijke stap voor mijn ouders om als 17-jarig meisje naar het buitenland te gaan. Ze hebben me ook altijd gezegd van Shai'ira, kijk, we hebben geld voor je opzij gezet voor je studie, we hebben elke maand gespaard en dit is een potje, die moet je doen. Het is een vreselijk dure studie en je krijgt maar één kans van ons. You do it or you don't. Ze hebben gezegd van, make us proud, go for it and do it. En ik heb gezegd van, weet je wat, ik zal het doen, ik ga ervoor en ik zorg ervoor dat ik het zal halen. Ik ben eindelijk dus vertrokken naar Amerika. Er waren wat tegenslagen van een van de dingen was bijvoorbeeld housing. De school offerde housing, dat was de goedkoopste optie op dat moment. En de school heeft me dus gepeerd met iemand van 40 jaar. Een man van 40 jaar. Mijn vader viel bijna van zijn stok. Ja, dat is waar. Ik had echt niet met een man van 40 jaar samenwonen. Nou ja, na heel wat organisatie ben ik dus uiteindelijk wel begonnen met de studie. Ik was het enigste meisje op school. Ik zat met alleen maar mannen en jongens. In het begin was het een beetje moeilijk voor me, maar op een gegeven moment heb ik het geaccepteerd en hebben mij geaccepteerd. En I was one of the guys, om het zo te zeggen. En het is gelukt. Ik ben begonnen met private license, dat is de PPL afgekort. En daarmee mag je vliegen. Dus je hebt de airport, dat was bijvoorbeeld nemen Sanderij. Je mag 50 mijl van Sanderij weggaan. Buiten dat ben je overtreding. Je mag alleen tijdens daguren vliegen en je mag geen andere mensen meenemen. Ik mag bijvoorbeeld wel mijn vader meenemen, maar hij mag me geen vergoeding geven, hij mag me er niet voor betalen. Ik kan jou bijvoorbeeld meenemen als we vrienden zijn, maar hij mag me niet vergoeden ervoor. Dat was dus de eerste stap. Vervolgens heb ik gedaan mijn instrument rating. Dat houdt in dat je iets verder van de airport mag gaan. Je mag vliegen tijdens nachturen, maar je mag nog steeds geen vergoeding vragen voor je dienst. En de volgende stap was dan mijn commercial license. Het woord zegt het al, commercieel, je mag er geld voor vragen. Dus dan mag ik dat, ik zeg maar, mag ik deze jou meenemen, maar dan kan ik je zeggen, ik wil $100 ervoor is gaan spreken. En na de commercial training ben ik begonnen met mijn ATPL, dat is de Airline Transfer Pilot License. Dat is het Europees gedeelte van de studie. Je hebt het Amerikaans en het Europees gedeelte. Het Europees gedeelte is meer theorie, dat is uitgebreid, het bestaat uit 14 vakken. Het zijn 14 moeilijke vakken. En het was verdeeld in 2 blokken. Het eerste blok 7 en het tweede blok weer 7. En ik ga heel eerlijk met jullie zijn, er waren bepaalde vakken bij waarbij ik er totaal niks van begreep. Een beetje natuurkunde, moeilijk, formules en ik kwam er niet echt helemaal uit. Bepaalde vakken heb ik gehaald, bepaalde vakken moest ik echt struggelen ervoor. Ik heb uitleg gevraagd, ik heb hulp gevraagd. En op een gegeven moment is het zelfs zo erg geweest dat ik thuis ben gebleven. Ik ging niet meer naar school. Ik heb geloof ik, als ik het goed heb, 3 dagen verzuimd. En de school heeft toen mijn ouders gebeld van, dat je dochter al 3 dagen niet op school gezien. En ik was een student, ik was altijd bright and early was ik daar. En toen zag ik het dus echt niet meer zitten. Toen is mijn moeder met spoed naar Amerika gekomen en die stond voor mijn deur. Ja, wat is er aan de hand, dit, dat, zo. En ik heb een pep-talk gehad van mijn ouders, van je wat, je hebt ons beloofd, je zal ervoor gaan, hoe moeilijk het ook is. Vraag hulp, instructeurs zijn altijd op school. Je hebt vrienden, vraag ze. Google als het moet, als we extra lesgeld moeten betalen, dan zullen we dat ook doen. En het is me toch gelukt, ik ben ervoor gegaan. Ik heb het gehaald, alle 14 vakken. En vervolgens was ik dus klaar met mijn studie, toen was ik 18. Die heeft ongeveer 1,5 jaar geduurd. Maar het was ook echt omdat ik op school zat van 7 tot 4 's middags, maandag tot en met zaterdag. Het was school, na school studeren, volgende dag weer school, examens. Want hoe langer je daar bleef, hoe langer de kosten doorlopen. Je appartementje, voeding, noem maar op. En dat was een bepaald potje ervoor. Dus toen ben ik geslaagd. En het eerste wat ik heb gedaan, ik heb mijn brevet in handen gehad. Ik ben gelijk naar de computer gelopen van de school. Ik heb gezegd, kijk, ik ga een SLM e-mail. Dus ik heb een mail opgesteld, beste SLM, ik ben Shai'ira Zuiverloon, ik ben 18, ik ben geslaagd. Hier is een kopie van mijn brevet, wanneer mag ik beginnen? En ik kreeg echt 2 dagen later of zo kreeg ik een e-mail terug van beste mevrouw Zuiverloon. Ik denk dat u zich vergist, want zo gaat het niet. Eerst moet je 21 zijn en je moet 1500 vlieguren hebben. Ik zei, oh, oeps. Ik ben pas 18 en ik heb er maar 300. Maar kunnen jullie me niet helpen? Kunnen jullie iets voor me betekenen? Kan ik op een ander soort manier binnenkomen? Kan ik als junior officer, weet je, kunnen jullie wat voor me betekenen? Je moet 21 zijn. Dus ik
was een beetje heartbroken om het zo te zeggen, want SLM was echt vanaf kleins af al pijnpunt, als ik het even zo mag zeggen. Ik heb ook met jongens op school gezeten in dezelfde klas waarmee ik ben geslaagd. Ze hebben gesolliciteerd bij Europese bedrijven en ze zijn gelijk aangenomen en daar zijn de standaarden veel lager. En ik heb ook daar geprobeerd om te solliciteren, maar wegens mijn paspoort, het Surinaamse paspoort, ben ik niet binnengekomen. En op een gegeven moment zat ik weer in een dip van, ik ben geslaagd, je bent klaar en wat nu? Niemand zegt van wat de next step is. Dit zijn de standaarden, maar hier ben je. Hoe overbrug je dit? En ik ben toen naar Zorg en Hoop gegaan. Ik heb daar bij de verschillende bedrijven een beetje meegelopen. Ik was zeg maar de zwerver van Zorg en Hoop. Ik ging naar Bloemen, ik ging naar Boeing, ik ging naar Vortex Aviation. Hallo, mag ik mee? Mag ik mee? Mag ik mee? En soms kreeg je een break, maar soms ook niet. En natuurlijk, business is business. En jij bent eigenlijk alleen maar stoelvulling. Je betekent nog niks pas op dat moment. Nou ja, hier en daar een blik gevonden. En ik heb wat geleerd. En uiteindelijk heb ik een kans gevonden bij Vortex Aviation. Ik ben daar begonnen op de Cessna 206. Dit is een vliegtuig dat ongeveer 5 tot 6 passagiers kan brengen. Het werd gebruikt om naar binnen te gaan. We deden een project voor telesuur om solar panels, batterijen, onderdelen, maatschappen naar binnen te vervoeren. Dat heb ik dus gedaan voor zeg maar een jaartje pakken. En daarna nam het weer af, geld was op, het project was afgelopen. En toen zat ik weer te kijken. Van 300 besturen zit ik pas op 500 uur. Ik moet nog 1000 uur hebben, wat nu? Toen ben ik weer naar de SLM gegaan. Ik zeg hallo, hier ben ik weer. Het is 500 uur en ik ben 19. Nou mevrouw Zuiverloon, sorry, ik moet ik weer teleurstellen. Helaas ben ik naar huis. Dus zat ik weer te kijken van wat nu? Toen heb ik de SLM gevraagd van oké, jullie kunnen me op die manier niet helpen, maar ik ben nu werkloos, ik wil graag iets doen, ik ben eager to do something. Wat kan ik doen? Ze hebben me toen de optie gegeven om naar Nederland te gaan. En ik heb daar gewerkt op het reisbureau voor 3 tot 4 maanden. Ze hebben me op het passagekantoor gezet, ik heb geleerd met het systeem om te gaan, ik heb tickets verkocht, ik heb telefoontjes beantwoord. Het is niet waarvoor ik heb gestudeerd, maar het is een begin. En ik had ondertussen ook al gesolliciteerd bij Insel Air, dus op Curaçao gevestigd, was gevestigd, staat niet meer. En ik zat op kantoor een dagje bezig met een klant en ik kreeg een e-mail. Beste mevrouw Zuiverloon, we nodigen u hierbij uit om langs te komen voor een interview bij Insel Air. Ik was like, what? Ik was zo excited, gelijk mijn ouders bellen, ja ik moet naar Curaçao, dit, dat, zo. Binnen een dag had ik alles in mijn pak en ik was weg. Ik zeg maar SLM bedankt, ik heb een interview gehad bij Insel Air en dit is wat ik wil, ik wil vliegen. Ik ben dus vervolgens naar Curaçao gegaan, ik heb een interview gedaan. Het ging goed. Oké, u bent aangenomen, de training start over 3 weken, papieren moeten in orde gemaakt worden, verblijfsvergunning, dit, dat. Alles is in orde en ik meld me aan op kantoor day 1 of training. Dus ik zit daar met nog een andere dame, we waren met z'n tweetjes, mevrouw Billy en Sage. En we zitten daar, ready to start the day. En de instructeur komt en zegt van, moet je teleurstellen, de training is verschoven. Ik van waarom? Ja, het bedrijf heeft wat financiële problemen, dus het moet verschoven worden. Ik zeg oké, wanneer verwachten we de start met de training? Nog een maandje erbij. Ik heb vervolgens toen op Curaçao gezeten, weet je, ik had familie daar. Weet je, met familie, terug naar huis, weer terug naar Curaçao. Ik zit weer een dag, again, day 1 of training. Helaas, de training moeten we nogmaals verschuiven. Toen was het met 6 maanden verschoven. En je zit daar, je bent in een vreemd land, het is niet het huis van je ouders of van familie, je hebt kosten. Weet je, alles loopt door, maar je verdient geen salaris. Dus ik ben toen naar het bedrijf toegestapt. Ik zeg van weet je wat, ik zit hier als buitenlander. Ik heb niet een persoonlijk leven hier als zodanig. Ik zeg van ik ben de hele dag bezig. Ik zit thuis, ik doe niks, mijn kosten lopen door. Wat kan je voor me betekenen? Ze hebben me toen gezegd, we hebben iemand nodig bij crew scheduling. Ben je geïnteresseerd? Ik heb gezegd ja, maar onder 1 voorwaarde, op pilotencontract blijft van kracht. Ik ga niet daar zitten als crew scheduler, dan bevalt het jullie. Eigenlijk heb ik een contract van 5 jaar als crew scheduler, dus dat is niet de bedoeling. Nou ja, ik heb toen bij crew scheduling gezeten, ze hebben me geleerd dit, dat, de werk en rusttijden, hoe schedule je iemand wanneer als het vertraagd is, noem maar op. Ik deelde met hotels, ik deelde met de crew zelf, met de cabinecrew, ik deelde met vertragingen, ik was in direct contact met maintenance. Ik was in contact met het operations department. Ik moest mensen hun brevet bijhouden, hun
medische keuring, trainingen. Dat was dus mijn verantwoordelijkheid. En het beviel me erg van de punt. Op een gegeven moment hebben ze mezelf gevraagd om bij Operations Department te komen werken. Toen ben ik bij het Operations Department gaan werken voor ongeveer een maandje. Is nu samenwerking met crew scheduling. Dus waren we 6 maanden verder. En toen kreeg ik te horen, de training gaat eindelijk van start. Ik zeg mensen, doe het, ik word benoemd, ik ga de training. Dus again, day 1 of training, we zitten daar en de training van dit keer werken. En ik was zo excited om te beginnen, want hierop wachtte ik al die tijd. Ondertussen zijn we 3 jaar van de dag dat ik geslaagd ben van school. En nu pas gaan we eindelijk beginnen met waarvoor ik heb gestudeerd. Vervolgens begonnen met de training, dat was een nogal zware training, het heeft 3 maanden geduurd. We waren in Amsterdam voor de training, we hadden tijden van 3 uur en 4 uur per ochtend aanmelden. Vliegvelden studeren, vliegvelden studeren, vliegvelden studeren en zo ging het maar door. Ik heb het examen gehaald, ga je vervolgens terug naar Curaçao, dan is er nog een laatste examen, als ik het zo mag noemen, dat noemt men de touch and goes. Dan ga je nu niet meer in de simulator, maar dan staat je in de werkelijke kist. En dan wordt de airport voor jou gesloten, dat duurt ongeveer een half uur tot een uurtje. Ik met een senior captain, dus iemand die al langer bij het bedrijf is en ook instructie geeft. En dan ga jij dus 3 take-offs en landings maken met die instructeur, zonder passagiers in het werkelijke vliegtuig. En dan word je dus getest op je kennis, op hoe je dingen toepast, hoe deel je met de toren, de communicatie met andere vliegtuigen. Noem maar op. En daar ziet men dan dus echt van, we kunnen het inzetten met onze passagiers, because we're going to trust you with 50 lives. En ik heb dat dus ook gehaald en toen ben ik werkelijk begonnen met de route training. Dat is dan het tweede gedeelte van de training. Dan doe je naar de verschillende destinaties van het bedrijf. Iedere keer dat je gaat, worden bepaalde checkpoints afgerond. Hoe ga je om met die airport? Wat kan je verwachten van zo'n soort airport? Al dat soort zaken. En eigenlijk ben ik dus begonnen met de training afgerond. En toen ben ik begonnen met een vast contract bij Inselheer. Nou ja, vast was een jaartje. Als buitenlander kreeg ik daar geen vast contract. En het ging goed dat het niet meer goed ging. Het bedrijf kreeg wat financiële problemen en in deze situatie moest ik dan, is mijn contract niet meer verlengd. Men heeft dus ervoor gekozen om de locals te houden en de buitenlanders af te vloeien. Toen werd ik dus afgevloeid met net 1500 uur. Dus ik had nou net de minimum bereikt voor in SLM. Eigenlijk niet hoor, het was 1300 uur. En ik heb toen een mailtje gestuurd naar de SLM en ik heb ze weer gezegd van ik zit nu op 1300 uur met 20, kan je me nu helpen? Kan nog steeds niet. Toen heb ik een verzoekschrift gestuurd naar Inselheer van kijk, ik snap dat jullie me niet in dienst kunnen nemen vanwege bepaalde redenen, maar ik heb nog 200 uur nodig om bij een andere maatschappij te komen. Zijn jullie bereid om me zonder betaling toch in dienst te nemen voor enkele maanden zodat ik mijn doelpunt kan bereiken? Dat hebben we besproken, directie deed dat. Dat was zeggen, kijk, ik heb een grace period van ons van 4 maanden. Ik heb dus 4 maanden doorgewerkt voor Inselheer zonder salaris. Ik heb die 1500 uur gehaald. En ik ben toen vervolgens naar SLM gegaan. Toen was ik 20-3/4, bijna over. En toen ben ik weer naar SLM gegaan. Ik zeg van, zo, now I'm here to talk business. Ik ben 20-3/4 en ik heb 1500 uur. Ik zeg van, ja, maar de wetgeving, dit, dat. Ik zeg, niet dat ik klaar ben met training, het is 6 mei voorbij en ben ik 21. Maak je niet druk daarover. Nou ja, ik ben toen geweest naar een interview, ik had medische testen, ik had een psychologische test. Allerlei soorten testen moest ik doen en uiteindelijk hadden ik een aantal kandidaten ben ik als een van de 4 eruit gekomen. En het was voor mij een dream come true. Vanaf kleins af al was SLM waar ik wou zijn. Ik kan ook herinneren toen ik nog vloog voor Inselheer. Ik vloog van Curaçao naar Aruba. En als je de middagvlucht had, vanaf 2 uur 's middags, dan kwam die SLM-kist daar ook aan. Dan kwamen ze net naar ons aan. Ik kan me herinneren, ik zat altijd te denken van, boy, een dagje zal ik daar zijn. En soms bepaalde kenden me al vanaf kleins af toen ik daar rondliep. Dacht ik, groette ze me via de radio van dag Shai'ira en zo. Ik zei van ja, hallo, gaan met jullie. Ik zei van boy, one day. En vandaag de dag ben ik bij de SLM na een heel traject te hebben doorlopen. Dus zoals ik al zei, de verschillende trainingen, de testen die ik heb moeten doorstaan. Dat is niet altijd even makkelijk.
je kreeg boeken echt over zulke stapels met boeken en zonder te overdrijven. Het is een kwestie geweest van studeren. Uiteindelijk heb ik het gehaald. En pas hebben we ook nog de filmflight gedaan, dat hebben we gezien op die video. Dat was ook een hele mijlpaal voor mij en ook voor Suriname. Vanaf haar geboorte, even een kleine verhaaltje erbij, hebben we dus gewoon ervoor gezorgd dat elke maand werd er x bedrag opzij gezet. Ja? En natuurlijk, er is nog tijd? Ja. Jullie hebben vandaag of morgen een gezin. Zodra je kinderen hebt, maak er een gewoonte van. Elke maand een potje. Dit is voor die, dit is voor die. Ja? Dat wanneer die kinderen groot worden, dat je dat potje al hebt, dat ze kunnen gaan studeren. Studeren is heel belangrijk. Ik heb er ook gezegd, Shai'ira, je bent nu getrouwd, je staat op, je hebt een man, ja? Maar leer één ding, altijd op je eigen benen staan. Ja? Als vandaag of morgen afkloppen, die man zegt van, aju, dan weet jij dat jij op je eigen benen kan staan. En ik denk dat jullie allemaal dat moeten doen. Ja? Dus dat potje waar ik het over heb, niet vergeten, zodra jullie kinderen hebben, zorg voor dat potje. Ja? En natuurlijk ook de opvoeding van je kinderen, ja, speelt een belangrijke rol. Kijk, ze is naar Amerika gegaan en ze zat met jongens daar. En die jongens zaten natuurlijk, ja, lekker zuipen, weet je, uitgaan, feesten en al dat soort dingen. We hebben er ook duidelijk gezegd, je krijgt één kans van ons. Want het is een dure opleiding. Ja? Geen grapjes daarover. En ze heeft ons niet teleurgesteld. Ze is ervoor gegaan. Ze heeft moeilijke tijden gehad, geloof me, echt moeilijke tijden. Ook toen ze terugkwam, hele moeilijke tijden. Ze had die uren nog niet. Wou jetvliegen, wou dit, wou dat. Het ging niet. Ja? Maar ze heeft doorgezet. En dat is de boodschap eigenlijk uit dit alles, denk ik, dat we vandaag aan jullie mee willen geven. Ja? Tegenslagen ga je altijd krijgen in het leven. Altijd. Ja? Maar je moet veerkrachtig genoeg zijn om dat te kunnen opvangen en door te gaan. Dat is de boodschap die wij, denk ik, willen geven. Om te beginnen een funny story toen ik op school zat. Ik denk dat mijn vader dus slapeloos lag om dat nu te gaan bedenken. Ik wou me een beetje aanstellen. Mijn moeder is met een SLM gekomen van Suriname naar Miami en ik studeerde in Naples. Het is toch wel een 3 tot 4 hour drive als je gewoon een autootje huurt. Ja. Dus ik zeg van ma, don't worry, ik ben piloot, kom je halen. Ik zeg van, dus ik stuur mijn vader echt van, ga mama halen, dit, dat, zus. Dus goed, heb je alles gecheckt? Laat me je vliegplan zien, laat me het weer ook zien, hij wil alles dubbelchecken. Goed, dus goed, uiteindelijk ben mijn moeder gaan halen, ik afgestegen van Naples, ben naar Miami gegaan. Mijn moeder is ook gaan halen, als je een beetje aanstellen, je dacht, je is piloot en zo. Ik zeg van, ik wil komen halen. Nou ja, je hebt in Amerika heb je een periode wat men noemt thunderstorm season. Het is basically summer, maar het is vreselijk slecht weer. En dat is meestal het valt samen met een grote vakantie, juli, augustus en zo. Toen is mijn moeder gekomen. Ik had het weerbericht gecheckt en om een beetje technisch te gaan. Het weerbericht had voorspeld dat, ik geef een voorbeeld, vanaf 4 uur 's middags verwacht men, zo'n weersvoorspelling, verwacht men dat de buien zullen losbreken. Dus ik had een window, het is een vlucht van een uur, met dus een klein vliegtuig. Dus ik zou uiterlijk, om het safe te zijn, zou ik 2:30 moeten vertrekken vanuit Naples. Vanuit Miami. Dan ben ik 3:30 in Naples en dan ben ik safe. Dan heb ik een half uur speling, voor wat voor vertraging dan ook, in geval het weer mag losbreken. Ik ben mijn moeder gaan halen, we zijn opgestegen, alles gaat goed, blauwe lucht, weet je, we're cruising. En toen kreeg ik van de toren een bericht van, ben je een student? Dat was de eerste vraag. Ik zeg van, depends. ik ben geen private student meer, want ik ben station al gepasseerd, maar ik ben student, ja. Zegt ze van, oké, heb je weer radar aan boord? Ik zeg, nee. Het is een vliegtuig van een school, het is niet geavanceerd, het is gewoon om les mee te geven. Ik zeg, nee. Ze zeggen van, ben je van op de hoogte met weerverwachting? Ik zeg, ja, ik heb mijn weerbericht gecheckt, men verwacht het om 4 uur, ik heb nog een window. Ze zeggen, dat is waar, maar het weer heeft zich sneller ontwikkeld dan men had verwacht. Tijdens halverwege mijn route zo, begon ik de bewolking te zien, het begon op te bouwen. En naarmate je eenmaal, het is een stukje tussen Miami en Naples waar je over de Everglades vliegt. Het is een gottergebied, om het zo te zeggen. Swamp. Er is geen vliegveld waar ik zeg van ik ga even landen en het weer afwachten.
Die optie had ik niet. En je neemt ook een bepaalde brandstof mee. Dus je zegt van of je gaat door of je gaat terug. Maar het weer begon zich te ontwikkelen, dus ik had geen optie dan doorgaan. Het weer begon zich te ontwikkelen. Op een gegeven moment zei de controller me van, we gaan je een andere frequentie geven, dus een andere communicatiemiddel. En dan gaan we jou daarop alleen begeleiden, want we weten dat je een student bent. En op die andere frequenties te druk, er zijn ook SLM zit erop, KLM zit erop, bla bla bla. Ze hebben me dus apart begeleid. Ze hebben gezegd, vlieg zo, vlieg zo, vlieg zo. Op een gegeven ogenblik komen ze tot een bepaald station waarbij ze geen overzicht meer op je hebben op hun radar, om het zo te zeggen. En ze zijn dus contact met me verloren. Toen was ik dus on my own met mijn moeder. Toen was het erg donker, het leek op 's avonds. Ik begon bliksem te zien en zo. Op een gegeven moment begon het te regenen. De brandstof gaat eraan. En toen kwam ik steeds dichter en dichter en dichter bij de airport. Ik maak contact met de airport. Let wel, ik was student, hè? Dus ik maak contact met de airport. Ik zeg van ja, zoveel mijl uit. Verwacht het te zijn op zo'n tijd. En de airport zegt maar we zijn gesloten. Vanwege het weer. Ik met mijn student pilot kennis die ik heb van zo wat nu. Weet je, ik ben met mijn moeder, ik ben niet met mijn vader. Ik zeg van help me even op. Dus ik zeg tegen die controller van oké, maar ik ben student. What do you suggest? Waar kan ik gaan? Wat kan ik doen? Ze hebben me toen gezegd van het station daarnaast. Dat was Lee County, daar was nog open. Dus ik maak contact met die airport. Ik zeg van oké, kunnen jullie me helpen? Ik ben student pilot en I'm coming in to land. Het is slecht weer. Ja, is goed. Continue your flight. Dus ik vlieg nu richting die kant en zodra je voorbij een bepaald punt gaat, heb je ook minder brandstof dan. Dus snap je het? Ja. Dus ik had dus toen al weinig brandstof. Ik kreeg al een lampje van low on fuel. Dus ik ben nu committed to go. Als ik daar niet land, houdt het eigenlijk op. En slecht weer. Ik ben dus nu op het punt dat ik tussen mijn airport zit waar ik origineel zou landen en een andere airport. En ik krijg een bericht van de airport closed. Het weer had zich daar ook al ontwikkeld. Alle operations waren gesloten. Vliegtuigen stegen niet meer op en weer landen ook niet meer. Ik begon te bidden in mezelf. Ik zei van, weet je, wat nu? De airport is gesloten. Als de airport gesloten is, houd ik ook eigenlijk op voor jou. Mijn brandstof ging eraan met weer. Ik was een student, ik was met mijn moeder. Ik begon me een beetje schuldig te voelen. En ik heb gezegd van, weet je wat, ik ben geen instrument pilot. Nou, ik had dat gedeelte van mijn training nog niet gehad, maar ik had de theorie al gelezen. Dus ik heb besloten om terug te keren naar mijn originele airport met de brandstof die ik nog had en daar een landing proberen te komen. Er was daar wel een landingssysteem dat je dus guidance geeft naar de baan toe. Het is een beetje technisch, maar het brengt je naar de baan toe tot een bepaalde hoogte. Wanneer je die hoogte is er geen guidance meer, dan moet je het zelf doen. En ik ben gegaan, ik heb het geprobeerd met de kennis die ik had. Ik ben tot een bepaalde hoogte gekomen en de regen is gestopt. Ik ben geland. En toen ik was geland, begon de regen weer. Het was echt, dat doe je weer. En mijn vader kon ons niet bereiken. Het was al ver voorbij de tijd dat we zouden moeten landen. Hij had waarschijnlijk de koning gebeld. Close, we weten niet wat het vliegtuig is, dit, dat, zo. Dus het was lesson learned. Ja. Ik heb het geweten, ja. De boodschap die ik jullie wil geven is niet specifiek voor de vrouwen, maar gewoon voor jongeren algemeen. Als ik kijk naar mezelf en wat ik allemaal heb geleerd in de afgelopen jaren, het is if you can dream it, you can achieve it. Als je een droom hebt, ga ervoor. Het is een kwestie van hard werken. Het is een kwestie van gemotiveerd zijn, dedication, determination. Tegenslagen ga je altijd krijgen, maar je zal nooit iets krijgen dat je niet aan kan. Dus ga ervoor, zeg door. Ben niet bang om hulp te vragen. Je ouders zijn er altijd voor je, vrienden, familie. Schaam je niet, ga ervoor, zorg ervoor dat je op je eigen twee poten kan staan. Dat je iets wordt in de maatschappij, dat je iets kan betekenen. Je moet altijd ook ervoor zorgen als jongere, denk ik, om ook plan B te hebben. Ja? Als er iets verkeerd gaat met plan A, dan weet je van je hebt plan B. En je moet steeds voor jezelf checken, je moet meetmomenten inbouwen van waar zou ik willen zijn en waar ben ik. En op het moment dat je ziet dat je niet bent waar je zou moeten zijn, moet je daar maatregelen treffen, weet je. Maar zorg altijd voor plan B. Kijk, in de luchtvaart is het ook altijd van what if.
What if als ik naar Amsterdam vlieg en Amsterdam is gesloten? What if als ik een brandstoflekkage heb en ik zit boven de oceaan? Ja? Je moet altijd jezelf afvragen, what if? Weet je, en ik denk dat als jongeren zijnde moet je ook altijd dat voor jezelf stellen. What if als plan A niet werkt, zorg voor plan B. Weet je, heel belangrijk.